zei dat zijn vijand zagen om hem te vermoorden. The power of God. De kracht van God. Blew good wind. Bracht een goede wind. And caused Saul. En het zorgde Saulus ervoor en zijn leger. To be on this slave. Om in een diepe slaap te gaan. God delivered Saul. God bevrijdde koning Saulus into the hand of David. in de handen van David. David knowing too well again. David wist. Touch not my anointed. Raad mij gezalfd and do my prophet no harm. En doe mijn profeet niet slechts. He liet the man of God. En hij liet de man van God. Let God fight his battle. Laat God zijn strijd vechten. Hallelujah. Halleluja. Vengeance are mine. Wraak is voor God. Says the Lord of Dat hosts. zegt de Heer. The scripture says. En de Bijbel zegt. If somebody do you bad. Dat als iemand slecht tegen u doet. Bless him. Zegen hem. He said, don't you know that blessing. Hij zegt, weet u niet dat die zegen is like a coal fire. Net een koud vuur. A hot fire. Een heet vuur. You are pouring upon that person. Dat u op die persoon zet. It's only an ignorant human being. Het is alleen een onwetend persoon. That will be on such mood to receive such blessings. Dat een zulke zegening zou ontvangen. Hallelujah. Halleluja. We should start to practice love. We moeten liefde tonen. We should start to show love to We our moeten people. liefde laten zien aan mensen. Even beyond this ministry. Zelfs in buiten deze Christ. To the outside world. Aan de mensen buiten. It's only when you start to show love. Het is alleen als u liefde gaat tonen aan de ongelovigen. Jesus said it. Jezus zei het. He said, if you are living the same life with them. Als u hetzelfde leeft zoals hen. What shows the difference? Wat toont dan het verschil? You must show difference. U moet een verschil laten zien. That you are a child of God. Dat u een kind van God bent. Through your actions. Door uw acties. Towards mankind. Ten aanzien van mensen. And towards God. En naar God toe. That is two serious commandments God gave us. Dat zijn twee grote Loving God. God liefhebben. With all our heart. Met heel ons hart. Strength. Met heel onze krachten. All our mind. Met onze gedachten. Loving our fellow human beings. En van onze medemensen. Zoals wij van onszelf houden. Met heel ons hart. Met heel onze gedachten. En met heel onze krachten. Zoals wij van onszelf houden. En hij zei deze twee geboden. Als u dat doet, dan heeft u alles gedaan. Put your hands together. Klap je handen voor Jezus. Hallelujah. Amen. Let us open our Bible to the book of 1 John. Laten we onze Bijbel naar 1 Johannes openen. 1 John chapter 5. 1 Johannes hoofdstuk 5 vers 4. Hallelujah. Resisting the devil De through faith duivel and love. weerstaan door geloof en liefde. Are we all there? 1 John 1 Johannes chapter 5 hoofdstuk 5 verse 4. vers 4. I read. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Hallelujah. Halleluja. I hope you understand what the scripture says. Ik geloof dat u begrijpt wat de Bijbel zegt. Whatever is born from God, Wat uit God geboren is, be you, dat betekent u. from day one. Vanaf dag 1 You declare that I'm a born again. zegt u dat u wedergeboren bent. God gives you the equipment. En God geeft u dan de bevoegdheid. Hallelujah. Halleluja. You become an overcomer. U wordt een overwinnaar. Hallelujah. Halleluja. So it's left for you to put it into practice. Het is aan u om het in actie te brengen. Through faith. Door geloof. Hallelujah. Halleluja. Bible says that I will Bible not zegt allow what is above you to come up over Dat you. ik niet zal toestaan wat boven That is. any Dat op temptation wordt. that comes your way, Dat elke verleiding I'm op giving weg you the komt. power and Ik geef strength u de kracht en de macht to triumph, om daarvan te overwinnen. to overcome. Om te overkomen. Hallelujah. Halleluja. Through faith. Door geloof. Hallelujah. Halleluja. So that's why I joined these two issues En together. Faith and love. heb ik deze twee That samen when we bijeengebracht. start to live in harmony Dat als wij leven in harmonie with our neighbors, met onze buren, according to the scripture, volgens de Bijbel, through practical love, door praktische liefde. not utterance love. Niet alleen woorden I love you. van ik hou van Whereas u. your heart is saying I hate you. Terwijl uw hart zegt dat ik u haat. Hallelujah. Halleluja. Showing love Liefde tonen to our fellow brothers and sisters. aan onze broeders en zusters. That is when you will pray Wanneer u zult with bidden faith. met geloof. I bind down
you strong man, strong woman. Ik bind u sterke faith. Met geloof. The strong man will be bound. De sterke man zal gebonden You don't need to call the one wind of Jehovah. U hoeft niet te wind. To blow them again. They will run and enter into hellfire. Ze zullen wegvluchten. Hallelujah. Hallelujah. That is when you will command. Dat is de tijd dat u zult bevelen. The sickness to go. Dat de ziekte zal weggaan. En de ziekte zal weggaan. Obeying God, not obeying you. God gehoorzamen niet. All through the name of Jesus. Allemaal door de naam van Jezus. Because you are living right with God. Omdat u goed leeft met God. You are showing love to those that U toont liefde aan uw buren. Hallelujah. Hallelujah. Devil will never resist your order. De duivel zal nooit uw order weerstaan. Hij zal wegvluchten. Hallelujah. Hallelujah. But Christians nowadays, Maar christenen tegenwoordig, we are still practicing the law of Moses. we volgen nog steeds de wet van Mozes. When someone slaps you, Als iemand u klapt, give him return back. moet u hem ook terugklappen. Don't allow him to return his hand. Laat hem niet zijn handen wegnemen. Return it back twice. Geef hem terug 2 keer zo hard. It is not so. Het is niet zoals Jezus dat wil. Even we Christians, Zelfs wij christenen, we went ahead we gaan verder to even fight those who do not fight us. om met mensen vechten die niet tegen ons vechten. Hallelujah. Halleluja. We should be very We careful. moeten heel voorzichtig zijn. After hearing this day, Na deze dag te horen, we should be very, very we moeten careful. heel voorzichtig zijn. To triumph and overcome. Om te overwinnen en om te overkomen. Zoals de Bijbel For dat we zegt. are Want overcomers wij zijn overkomers through faith. door geloof. So when you put love Dus als u liefde erbij as a voegt, shield, als een schild, devil will be finding a way to enter. dan zou de duivel willen komen. Love has covered Maar de you. duivel, de liefde heeft u Love bedekt. has covered your business. De liefde heeft uw zaak bedekt. That is why you can open En business. daarom kunt u zaken openen. Somebody you put there as a manager, Iemand die u daar gezet heeft als een he manager, might decide zou he misschien will see your besluiten money, dat hij uw to geld zou use your zien money. om u van But uw geld te because you eten. as the owner of the Maar company, omdat u de eigenaar bent van het bedrijf en goede termen bent met God, he might even eat the money zou hij misschien van het and geld come to you and eten confess en it naar u terugkomen om te bekennen. and bring back the money. En dat geld terugbrengen. Hallelujah. Halleluja. Because Omdat you are showing love to people. u liefde toont aan mensen. As you are doing this, Als u dit doet, heaven will be fighting your dan battle. zou de hemel voor u vechten. Heaven will be going places for you De where you're hemel supposed to zou naar go. plaatsen gaan waar u moet gaan. Heaven will be speaking on your behalf. De hemel zal voor u spreken. He said, vengeance are mine. En hij zegt, wraak is voor mij. The battle is mine, says the De Lord. strijd is van mij, zegt de Heer. He said in the book of Exodus 14:14, Hij zei in het boek van Exodus hoofdstuk I will 14, fight your battle, ik zal de strijd voor u and vechten. you will have your peace, En u zult uw vrede hebben. says the Lord. Dat zegt de Heer. Not you will fight Niet your u battle. zult uw strijd vechten. He only give you power in the tongue. Hij geeft u de kracht in uw tong. He said in Isaiah 54:17, Hij zegt in Jesaja no weapon 54 formed against you vers shall 17. prosper. No weapon formed against you shall prosper. Geen wapen tegen u zal voorspoed Any hebben. tongue rising up against you in judgment, En elke tong dat tegen you u shall komt, condemn it. zult u Not verdoemen. God will condemn Niet it. God zal That's why I verdoemen. say you go on your En daarom knees. zeg ik dat u op uw knieën moet gaan. Condemning any tongue Elke tong verdoemen. rising up against you in the spiritual Dat realm. tegen u komt And in the in physical realm. het When you condemn it, they will fysieke. open their mouth to talk evil against you and start to bless Als u you. dat verdoemt, zullen ze hun mond openen. I don't know if you understand me. When you condemn it in Als u prayer, hen verdomt in you will gebed, see them trying to make start to bless you. dan zullen ze u voortaan zegenen. Whereas that is not their initial Terwijl dat niet intention. hun intentie was. Their intention Hun before intentie eerst is to curse you. was om u te vloeken. But no man calls Maar niemand vloekt whom God bless. wie God gezegend heeft. No man calls Niemand vloekt whom God wie bless. God gezegend heeft. If God be for you, Als God met u is, nobody niemand will be against zal you. tegen u zijn. I beseech you and I give you charge. Ik geef u vandaag, As you are hearing this als word, u dit woord go hoort, home and start to do ga naar good. huis en begin goed te doen. Bible said that Jesus Christ, De Bijbel zegt dat Jezus our Christus, Lord, our High Priest, onze hoge came priester, on earth. op aarde kwam. He was moving around, Hij ging voorbij, doing good. met goede He daden. said we are Hij Christians. zegt wij zijn christenen. Christians means Christenen Christ-like, betekent volgelingen van Christus. living like Christ on earth. Leven zoals Christus op aarde. Hallelujah. Hallelujah. As executors of heavens on earth. Als vertegenwoordigers van Bible de said, hemel don't op you aarde. know De Bijbel zegt, weet u niet that the Holy Spirit dat lives in you? de Heilige Geest in u woont. That you are the temple of Dat God. u de tempel van God bent. How can a temple of Hoe God kan de tempel van God carrying the power of de Jehovah kracht van Jehovah here on earth dragen hier op aarde? be moving around again En about?
doing bad. En slechte dingen doen. The Bible said it is not so. De Bijbel zegt dat het niet zo hoort te zijn. Keep away those malice. Hou die slechte dingen van je af. Die bitterheid. I will never agree. Ik zal nooit overheen komen met dat. Remove it from your heart. Haal het van uw hart. And allow the stream of love En laat de stroom van liefde vloeien door uw geest. In your vein. In uw aderen. In your heart. In uw hart. And start to reason good. En begin goed te redeneren. Think good of people. Denk goed over mensen. Drop evil. En laat het kwade weg. Come good. En neem het goede vast. For Christ's sake, people of God. Voor de zaak van God. When you start to live like this, als u zo gaat leven op aarde, before you pray, voordat u bidt, your answer will say here I am. Dan zou uw gebed zeggen, hier ben ik. I don't know whether you understand me. Ik weet niet of u mij hoort. Before you call to Father, Abba Father. Voordat u zegt Abba Vader, the answer is there. Dan is het antwoord daar. You will never finish praying. U zult nooit stoppen met bidden voordat u het antwoord ontvangt. You pray over a particular issue. U bidt over een bepaalde zaak. From January to December. Van januari tot december. Without receiving good results. Zonder goede resultaten ontvangen. Why don't you check your life? Waarom kijkt u niet naar uw leven? How do you relate to people? Waar gaat u met mensen om? Hallelujah. Hallelujah. Let us read this place. 1 Corinthians. Laten we naar 1 Korinthië gaan. Chapter 13. Hoofdstuk 13. Hallelujah. Hallelujah. The book of 1 Corinthians. 1 Korinthië. Chapter 13. 1 Korinthië hoofdstuk 13. Verse 13. Vers 13. Are we all there? And now abide faith, love, hope, and love. These three. But the greatest of these is love. Is it in your Bible? Staat het in uw Bijbel? 1 Corinthians. 1 Korinthië. Chapter 13, verse 13. Vers 13, vers 13. Hoofdstuk 13, vers 13. And now, abide faith, hope, love. These three. But the greatest of these is love. This is a charge given to you and me by God. That we should abide on these three key points. Dat we op deze drie dingen moeten bouwen. Op onze dagelijkse activiteiten. On faith. Op geloof. On hope. Op hoop. And on love. En op liefde. He went ahead. En hij ging verder. That even above these three, dat binnen deze drie, that supersede all things, de grootste van deze drie, is love. De liefde is. Hallelujah. Hallelujah. As you are hearing this message, als u deze boodschap hoort, I'm encouraging you. Ik bemoedig u. To start to put love into practice. Om liefde te laten zien. To start to show love to people. Om liefde aan mensen te laten zien. Knowing fully well. Heel goed weten. The more you show love to people, hoe meer u liefde toont aan mensen, the less devil will attack you. Hoe minder de duivel u zal aanvallen. This is a simple mathematics. Is een heel makkelijk wiskunde. This is a simple arithmetic. Dit is heel makkelijk. 1 plus 1 is 2. 1 plus 1 is 2. The more you decide today, hoe meer u vandaag besluit, I will start to show love. Om liefde te tonen. Come what may. Wat er ook gebeurt, to you anymore. Ik zal niet meer naar u luisteren. I will start to do good. Ik zal goed doen tegen mensen. To supersede evil. Om het kwade te overmeesteren. Believe me. Geloof mij. You will see unprayed